voor de Maastricht University Challenge en de Limburg Innovation Challenge zijn we vandaag in Heerlen bij RSM. Welkom bij RSM. Wij zijn een groot internationaal kantoor, actief op het gebied van Assurance, Tax en Consulting. We hebben ons dichtstbijzijnde kantoor in Limburg zit in Heerlen. Daar zitten we om en nabij met 100 professionals, doorgaans jonge mensen. En wij proberen ons te onderscheiden door goede opleiding en oprechte interesse voor jou als professional. De betrokkenheid rondom CSRD. Daar proberen we klanten zo actief mogelijk bij te adviseren. Want op korte termijn zal de CSRD bij een groot deel van onze klantenportefeuille actief gaan spelen. Het heeft een hele grote impact. Dus daar waar mogelijk proberen we klanten veel mogelijk te ondersteunen in deze kwestie. Een ander punt waar we flink op bezig zijn is artificial intelligence en algoritmes. We proberen nu zoveel mogelijk zelf algoritmes te ontwikkelen ten behoeve van het gebruik van zoveel mogelijk data-analyse bij onze werkzaamheden. Studenten van nu is het talent van de toekomst, dus die proberen we zo graag mogelijk aan ons te binden als organisatie. En anderzijds is het ook een stukje naamsbekendheid creëren. Want het is toch altijd goed om het merk RSM te promoten bij de professionals op de arbeidsmarkt. Wat zou u de studenten die meedoen aan de Maastricht University Challenge als tip meegeven vanuit uw eigen werkervaring van de afgelopen jaren? Ja, ik heb wel een aantal tips die ik je kan meegeven. Het belangrijkste is om te ontdekken wie je zelf bent en met dat talent echt aan de slag te gaan. Daarnaast, wat in ieder geval in ons vakgebied heel erg belangrijk is de vraag waarom. Blijf nieuwsgierig, blijf geïnteresseerd en durf die vraag waarom zo vaak en zoveel mogelijk in je leven te stellen.